Hij doet op zo'n deur. Hé, je gaat niet posten. Ja, is dat ook zo, oh, oké. Maar, het zijn maar 4 sites of zo. Ah, oké. Er staat bijna niks op. Nee, maar goed, ik heb in principe het hele beeld, zeg maar. Dus ja. Waarschijnlijk ga je wel iets laten zien en dat hij dan, precies, en dat hij dan ook tegelijk iets doet, zeg maar. Daar ook. Oh, ja. Precies, dus ja, ik ga even proberen of ik dat een beetje dan komt dat wel voor. Tegelijk in beeld kan brengen, maar nou ja. Oh, je denkt wel waarschijnlijk dat je niet moeilijke dingen doet. Nee, top, dankjewel. Die je dan toch niet gebruikt. Ja, volgens mij is het tijd, dus... Goedemiddag. Goedemiddag. Ik weet op die manier Engels is, maar wil je dat ik in het Engels praat? Nee, mag ik echt. Mag ik in het Engels? Ja, ook niet, maar geen andere. Goedemiddag, ik ben Bert Bierman. Mijn presentatie heet De Robots Komen Eraan, met als subtitel, wat gaan ze doen? ik ben ZZP'er sinds 2010 en ik ben daarin vooral in het werk met de robotica, dus met Pepper of met DAO. Maar dan niet in de, eigenlijk niet in de toepassing in die zin, maar meer in de onderzoekswereld. Dus, we doen mee met een heel groot Europees project, waarin we uitzoeken hoe de NAO en de avatar van de NAO kinderen die diabetes hebben, kunnen helpen. Kinderen, daar heeft u waarschijnlijk geen idee van, maar als je diabetes hebt, moet je waanzinnig veel weten. Alles moet je weten. Hoeveel koolhydraten in zo'n vak, in die sap zit, hoe hard je loopt, dat soort dingen. Je moet echt waanzinnig veel weten. Dus als kinderen diabetes hebben, dat wel, als ze nog een jaar of 7, 8, weet ik niet, dan doen vooral de ouders doen het management. Die houden in de gaten, dan hebben we wel wat aangesproken en die het wel gedaan hebben. Maar ja, voor jullie die het misschien al ervaring heeft, als kinderen dan een jaar straal weg kunnen worden, dan wordt die management toch wat ingewikkeld. Want die kinderen denken dan van, ja, dan moet ik het. Dus wat wij in het project proberen is de kinderen tussen 8 en 10. 11, zoveel informatie te laten opnemen dat ze als ze erop kan worden, ook gewoon door. Dat is mijn wereld, zal ik maar zeggen. Daar bemoei ik me mee. Robots komen wel. Volgens mij kun je geen krant openslaan. Het is niet zo minder groot, vind ik, maar vorig jaar kon ik geen krant openslaan. Of er stond een NAO in, of er stond een Pepper, of er stond welk ding er ook. Robots komen en nemen het werk over, weet ik het al. Ja, dat is leuk, hè? Robots komen en nemen het werk over. Nou, ik heb een soort definitie gemaakt van robots. Het is niet echt de definitie, want ik wil niet details treden, zullen we zeggen. Maar voor mij zijn er vier categorieën. Je hebt de industriële robots. Nou, ik denk dat je allemaal wel eens ooit een filmpje gezien hebt van zo'n ding die staat te lassen bij een autofabriek of... koekjes daarin te pakken of salades of rikwangen. Ja, dus die zijn eigenlijk heel gevaarlijk. Want die staan ook altijd in de kooi. Stel dat zo'n ding, maar waarom zijn ze zo gevaarlijk? Ja, ze krijgen gewoon als een idioot. En ze letten niet op wat er gebeurt, dus ze staan niet op je hoofd. Dus je moet in de kooi staan. Maar er zijn wel ook in die wereld ontwikkelingen. Want ze gaan nu naar robots die wel kunnen samenwerken met de mens. Dus dan kan zo'n grote, sterke robot, kan dan naast jou, of jij naast hem, de dingen doen die gebeuren moeten.
Ik heb opgezocht 1,5 miljoen ongeveer in de wereld ongeveer. Tweede categorie noem ik huishoudrobots. Dat zijn wat ik dan de stofzuigers, grasmaaiers. Dat soort categorieën, er zijn er heel veel van, 5 miljoen. Kost ook niet zoveel geld, dus dat is niet zo erg. Ze doen trouwens wel best goed, vind ik zelf, bij mijn eigen huis in ieder geval. Dat is eigenlijk een hele simpele robot. Die heeft alleen maar een klein minuutje waarmee je hem aan en uitzet en dat is het. De derde categorie noem ik dienstenrobots, daar pak ik 200.000 in. En dat zijn dan, wat ik straks schrijf, melkrobots, robot in voor bij de explosieve opruimingsdienst. Om bommetjes op te pakken en weg te rijden, zal ik maar zeggen. Dus dat zijn een minuutje, een beetje ingewikkelder, maar dat is alles. En dan de laatste categorie is dat noem ik zorgrobots. Of dat de goede term is, dat weet ik niet zo goed, maar ik noem ze zorgrobots. En een zorgrobot. Het grootste verschil met de andere drie is dat een zorgrobot heeft een interactie. Althans, dat proberen. Dus dat zijn deze jongens, of wij, die dus iets doen, maar in reactie op wat de mens graag wil dat er gebeurt. En dat ging het dan doen. Even denken hoor. Die zorgrobots. Dat zijn dus best wel, dat is echt een groot stuk verschil. Wat ik nu even wil laten doen is, dan moet ik even starten, want anders dan werkt het niet. Laat eens kijken. Nou laat hij een programma. En dan kan ik tegen hem praten, maar ik had het even uitgezet, want soms dan denkt hij dat hij dingen hoort die niet gezegd zijn. En dan gaat hij dingen doen die hij niet moet doen. Dus ik zeg nu, hallo pakken. Hallo Pepper. Ik zeg hallo Pepper. Dat is goed vandaag. Hij moet nou zeggen. Hallo, ik luister. Vertel wat je kunt. Dansen vind ik leuk. Je ziet meteen, hè? Leuk hè, zo'n robot. Nu gaat hij dansen. Dat moet een wat straks in de wereld. Hallo. Hij heeft hier dus nog een keer gehoord, hè? Geweldig, het is me. Ik hoor je. Dit had je dus moeten zeggen net. Ik zet hem weer uit. Het was een totaal fiasco voor mij, hè. Maar voor jullie is prachtig. En eigenlijk voor mij ook. Want dit laat heel veel dingen zien die ik eigenlijk wil vertellen. Want, ik bedoel, hij moest zeggen. Ik hoor je. En dan zeg ik, vertel wat je kunt. En dan gaat hij uitleggen wat voor sensoren die allemaal heeft en wat hij allemaal kan. En straks in het verhaal wilde ik zeggen, nou jongens, we hebben al die saaie zorgen gezien, laten we ook iets leuks doen. Dus ik wou zeggen, hallo Pepper, doe even dansen. Nou, dansen hebben we dus niet vast gezien. Nu kan ik dat andere stukje weer toch even laten zien, want het is toch wel even... Ik leg dadelijk uit hoe dit allemaal werkt. Of niet allemaal, maar een beetje. Wacht alsjeblieft. Nu is het programma aan het laden wat hij nou gaat doen. Hallo, ik ben Pepper. Van de humanoïde robot gemaakt door Softbank in Parijs. Ik zal jullie vertellen wat ik allemaal kan. Zoals jullie zien kan ik mijn hoofd en armen bewegen en al kan ik lopen. Dat wil zeggen ik heb wielen om te doen alsof ik loop. Dat is een stuk minder moeilijk dan echt met twee benen lopen, wat jullie allemaal wel kunnen. Voor al die bewegingen gebruik ik meer dan 20 motoren. In mijn hoofd zit net als bij jullie mijn brein, alleen bestaat mijn brein uit een computer. Bovenop mijn hoofd zitten twee rijen microfoons, zodat ik geluid kan horen en kan bepalen van welke kant het geluid komt. En in mijn brein heb ik ook een spraakherkenner, zodat ik uit het geluid kan ontdekken wat jullie zeggen.
Aan de zijkant heb ik een luidspreker, zodat jullie kunnen horen wat ik zeg. Door het gaatje op mijn voorhoofd en door mijn mond kijk ik met een gewone camera naar jullie. En mijn twee ogen vormen samen een 3D-camera, zodat ik kan schatten hoe ver jullie van mij vandaan staan. En ik kan dan ook ontdekken wie er voor me staat. Op mijn borst hebben jullie natuurlijk al de tablet gezien. Hierop kan ik jullie plaatjes of filmpjes laten zien. Aan jullie vragen informatie in te typen die ik niet zo makkelijk goed kan verstaan. Wil je dat ik nog meer vertel? Ja. Fijn, ik vind het leuk alles te vertellen. Rond mijn benen zitten heel veel sensoren om afstanden te meten. Allemaal om te voorkomen dat ik tegen dingen aan rij of om te bepalen waar ik heen moet. Die sensoren werken met geluid en heten dan ultrason of met licht en dan heten ze infrarood. Het meest geavanceerd zijn lasers. Hiermee kan ik een plattegrond maken van mijn omgeving die ik dan kan gebruiken om ergens heen te gaan. En als laatste kunnen jullie mij boodschappen geven door mij aan te raken. In het midden op mijn hoofd zitten 3 touchsensoren. En ik kan voelen als jullie de buitenkant van mijn handen raken. Natuurlijk ben ik via wifi verbonden met het internet. En tenslotte kun je mij volledig programmeren. Waarbij je dan al die sensoren inzet om mij te laten doen wat je wilt. Dit was wat ik allemaal wilde vertellen. Dag en tot ziens. Dat is Pepper. Pepper wordt vooral ingezet in de winkels en als receptionistrol. In de winkels, volgens mij rijden er in de Carrefour in Spanje rijden van die dingen rond. Die staan daar eigenlijk, ze rijden niet. Die staan daar en dan kunnen ze de klanten uitleggen waar de producten liggen. En of de klant kan via de tablet zichzelf registreren als klant. Er is een start-up die heet Welbo in Nederland en die doet zijn, de Pepper is daarin, is dan eigenlijk gedetacheerd. Hij detacheert dus het bedrijf, het plan van het bedrijf is, dus we hebben een Pepper en als u een bedrijf een receptionist wil, dan kunt u deze inhuren net alsof u een mens inhuurt. Dat is de fantasie. Wat u dan doet, en dat doet hij best aardig, moet ik helaas zeggen, moet ik zeggen, moet ik helaas van moet zeggen. Is twee mogelijkheden. Of hij staat gewoon bij uw bedrijf, bij de voordeur, en er komt een bezoeker, en die zegt dat er een afspraak is met meneer Pietersen. Ik ben meneer Jansen, en dan zegt hij, oké, meneer Jansen, hij kijkt via Google, database, weet ik veel allemaal. En dan zegt hij dan, oké, heel goed, en dan belt hij, meneer Jansen. En meneer Jansen komt dan naar beneden en hij haalt hem op. En als meneer Jansen moet melden van ik kom eraan. En als meneer Jansen dat niet doet, dan zegt hij van hey, meneer Jansen die reageert niet. Ik zal even iemand anders van zijn groep benaderen. Hij staat ook in gemeentehuis. Als je je paswoord moet verlengen of vernieuwen, dan moet je dat van tevoren allemaal aanmelden. En je moet allemaal dingetjes hebben. En dan kom je bij het gemeentehuis en dan zeg je, ik kom mijn paspoort halen, ik weet bij die man, mijn paspoort. Ja, oké, heeft u dit iemand en dat bij u? Ja, oké, die moet wezen bij Bali 25, weet ik veel. Dus die rollen kan hij vervullen. Ik heb deze dus een beetje vastgekomen. Ik zal hem even printen. Dat zal nog even op zich laten wachten. Nee, wij doen het dus niet heel lang. Wat was dat? Dit is vriendje Nao. Dit is eigenlijk zijn kleine broer. Hoewel hij al veel ouder is. Nao zijn er al sinds 2004. Ze worden heel veel gebruikt in onderzoeksprojecten. Ik denk dat er pakweg 6000 rondlopen per wereld. Allemaal bijna exclusief in onderzoek. De enige uitzondering is, het is het standaard platform van de robotten.
ook door voetbal, dat je vast kan maken. En dan, maar het, ja, de teams die zo'n ding hebben, of meerdere dingen natuurlijk, eigenlijk is dat afgesloten zeeberg van de software eruit, dan stoppen ze hun eigen software erin, want ja, het zijn allemaal veel teams van universiteiten en zo die heel specifiek wil laten lopen en harder laten rennen, weet ik wat. Dus dan is het eigenlijk geen naam meer. Hij kan ook vertellen wat hij kan. Is dat normaal, hè? Dan het gewoon even... Wat wil je dat ik doe? Vertel wat je kan. Vertel wat je doet. Leuk. Even laden. Zullen ze lijken op elkaar, hè? Je programmeert ook exact hetzelfde. Ik ben een beetje voor de tafel, een beetje bang, dus ik krijg het even met je in de buurt. Goedendag. Ik ben Nao. Een humanoïde robot gemaakt door Softbank uit Parijs. Ik vind het heel leuk om hier vandaag te zijn en vertel graag waar ik allemaal word gebruikt. Het meest word ik gebruikt in onderzoeksprojecten om te bestuderen hoe de interactie tussen mensen en robots eigenlijk moet. Dat is dus bij TNO of de TU20. Sora Bos in België verkoopt mij als Sora. Daar word ik vooral verkocht aan bejaardenhuizen om oudere mensen te helpen. Bijvoorbeeld met gymnastiek. En als Edi kom ik op scholen om kinderen te helpen met leren of te overhoren. Ten slotte heet ik Charlie als ik met Bert hier bezig ben om kinderen met diabetes te helpen om zelf met hun ziekte om te gaan. Naast deze activiteiten neemt Bert mij soms mee naar een beurs. Daar ben ik dan op de stand van een bedrijf en vertel wat over mijn activiteiten, doe vervolgens een dansje en vertel dan weer wat, enzovoorts. Een prima manier om mensen naar je stem te lokken en met gesprek te beginnen. Als jullie vragen hebben, kan mijn assistent Bert jullie vast het antwoord geven. Tot ziens. De Nao, hij vertelde over Zora. Zora is een Belgisch bedrijf en die net als die voetballers, al in mindere mate, bouwen die een schil rond de software die erop zit en die hebben een eigen applicatie gemaakt. En dan kun je dus, dan zouden niet computermensen moeten kunnen programmeren of moeten kunnen regelen dat hij doet wat hij kan. Ja. Ik hoor daar verschillende reacties over. Dat is een beetje... Ja. Laat ik in Eddy zit hij op een klas. Je moet beide op toepassingen wel goed realiseren dat Eddy staat niet voor de klas. Eddy is op zijn hoogst, moet ik zeggen, een assistent van de meester die er in de klas staat. Dus je kunt het makkelijk leren om de taal van 4 te laten zeggen. Of een quiz te spelen met het kind, zodat hij kan testen of het kind het wel weet, zou ik zeggen. Maar hij geeft geen les. Dat is toch wel een slag ingewikkelder. Alles wat die dingen doen, moet je programmeren. Ze kunnen niks uit zichzelf. En dat is net als jullie eigen ontwikkelomgevingen. Je computers staan alleen maar te idelen als jij niet zegt wat ze iets moeten doen. Nou, dat deze is eigenlijk ook. Dus als je Eddy een taal van 8 laat overhoren, dan moet je dat wel van tevoren instellen. Nou zeg ik niet dat zo heel erg ingewikkeld is, maar het moet wel gebeuren. En dan komen we bij het verwachtingspatroon van mensen. Mensen hebben totaal torenhoge verwachtingen van robots. Die denken nu van, hé, dat ding komt eraan,
Dus hij kan de hele dag met mij thuis gaan dansen. Hij kan de hele dag dit, de hele dag dat. Hij kan, ik kan hem ook in de klas gebruiken, dus ik pak hem niet meer mee. En dan gaat gewoon alles kunnen les geven. Dat denken mensen te serieus. Misschien niet alles kunnen les, maar wel. Mensen verwachten gewoon dat robots. Wij mensen projecteren onze eigenschappen op een robot. En ik kan jullie zien en ik kan misschien nog reageren op wat jullie roepen. Je zegt dat als je vragen hebt, je dat zeker niet roepen. Maar dat kan ook dan, hè? Hij kan het niet als ik dat niet heb geleerd. En ze leren niks uit zichzelf. Er zijn wel grote ontwikkelingen. Ik bedoel, die meneer hier voor ons, de AI en machine learning, waanzinnige hype. Waanzinnige ontwikkelingen, echt heel hard. Maar we komen nog niet in de buurt van wat wij denken dat robots zouden moeten doen. Dat is mijn leven. We hebben de lol al gezien, dat is een beetje jammer. Hè, want ik zal hem zeggen van. Dat dansje heb ik gezien, hoor. Of moet ik hem doen? Dat is wel goed. Hè? Hij mag uit. Wat wil je dat ik doe? Dans op die boot. Dans op die boot. Wil je wat gedaan hebben? Dans op die boot. Doe een box. Nee. Leuk. Ingeladen. Doe een box. Nou, doet die box. Ook leuk. Box. Heel goed. Dit was niet ingestudeerd. Dit was echt. Hij kan een paar dingen. En dat onder andere box. Maar ik vind het zo. Het gaat echt goed. Nou, heb ik van alles verteld. Jullie hebben van alles gezien. Dan was ik even nieuwsgierig naar jullie. Je krijgt deze mee naar huis. Wat moet je doen? Of je krijgt deze mee naar huis. Wat wil je nou dat hij doet? Dan. Dat is altijd. Kinderpassen. Ja. Stofzuiger. Iedereen zegt altijd stofzuiger. Je koopt een stofzuiger. Zo'n duurtje. 500 euro. Hij is duur, hè. Je doet het gewoon. Je koopt deze. 19.000 euro. Stofzuiger, nou vergeet het maar hoor. Doet hij echt niet. En hij ook niet. En kennelijk wordt het zo vaak gevraagd dat de fabrikant heeft zelfs een stofzuiggedrag erin gezet. Dus als ik dat aan zou zetten, doet hij zo. Zo vaak wordt het kennelijk gevraagd. Hè? Mensen willen. Robots stofzuiger geven. Sorry. Alleen maar stofzuiger geven. Hoeveel alleen maar stofzuiger? Nou ja. En dan moet je ook nog rondrijden en dan moet je ook nog zien waar hij geweest is. En haal je alles. Robots kunnen alles. Ik heb een programma ingewikkeld. Zegt u? Ik heb een ingewikkeld programma. Maar als het zou lukken. Het is toch ingewikkelder dan het lijkt. Ik bedoel, stofzuigers hebben bijvoorbeeld hele variaties. Ik heb zo'n Oma Roomba. En ik geloof dat hij gewoon zo eindeloos rondrijdt tot je denkt dat alles geweest is. Ik heb wel van Newton en die doet echt. Ik was daarvan onder de indruk, serieus. Dat als ik dus hier neerzet, dan gaat hij van de rand toe, dan gaat hij die rand opzoeken. En dan doet hij dit stukje, en dan gaat hij dit stukje en dan weet het. Hoe het geweest is en dan gaat hij weer worden. Dus die heeft het besef van de ruimte. Dus ja, dat programma zou ik hier weer op kunnen zetten. Ja, heeft hij wel de goede lezers? Heeft hij wel de goede nauwkeurigheid? Ik kan hier wel goed lezen hoeveel omwentelingen zijn wiel gemaakt heeft, zodat je weet waar die is. Dus het is allemaal toch iets moeilijker dan ze. Maar doet het toch even. Sorry. Ja, binnen. Binnen? Ja. Ja? Moet ik gewoon? Nee, maar ik denk ook dat je van het binnen zegt dat je één punt hebt, maar meer dan los. Alles kan. Dus mijn stelling. Ik doe het heel veel met onderzoekers. En dan komen ze er even aan. Kan dat? Ik zeg, ja, alles kan. Alles kan. Echt alles kan. Als je nog niet kijken gaat.
Als even de toevoeging die shots. No, maar ik echt serieus, hè? Ik bedoel, u heeft gelijk, hè? Ja, maar je moet het wel allemaal regelen. Hij doet het, ik kan niet zeggen, hé, want de GPS, heb je, weet je het nou? Nee, dat heb ik niet. Ja, alles kan. Niet over de box, nee. Hij heeft wel navigatie, hoor. Ik bedoel, hij kan meer als ik niet, als ik niet een beetje, als een beetje mijn ding altijd. Ik kom altijd mensen tegen die hebben super hoge verwachtingen. Oh, dat is geweldig. Jong, kom, werk over. Waar gingen wij met het, voor die diabetes, het ding wat ik vertelde, gingen we naar het ziekenhuis. En dan wil ik de kinderen meten. Dus daar gaat zijn ding mee en die gaat quiz spelen. En we zijn eerst een half dag bezig geweest om de verpleegsters, zijn verpleegsters, ervan overtuigen dat die niet hun werk gaan doen. Dat denken mensen echt. Robots komen eraan. Onze baas die is ook en hij werkt van de robot inderdaad. Ja, en hij heeft natuurlijk wel een beetje gelijk, hè. En wat ik vertelde, die wasrobots, die doen het echt vele malen beter dan wij. En die doen het gewoon harder, 24 uur per dag. Hij moet naar 7 uur wel stromen, dan moet je stromen. Dus ja, heel veel werk in de robots. Zeker. Het zijn kleinste, die steenrobots, melkrobots, die ook de boel zijn fantastisch zijn, dat die helemaal op. Dat wordt je koe geworden. Dus dingen kunnen heel veel. Het wordt alleen interessant als er een interactie komt. Dus hier zo, kan een bij twee stoffen. Die wil de bier hebben. Maar dan moet je voorstellen, als je een bier staat, als je een bier staat, dan moet je een bier staan. Moet je voorstellen wat er is gebeurd. Het ding moet op pad, je moet gaan rijden, moet je weten waar je koelkast staat. Het staat daar. Je moet de deur open zien te krijgen. Je moet die op, weet niet veel waar, op een plan. Een biertje pakken, die kan ook kunnen dragen. Je moet de deur een keer doen. Je moet er niet toe doen en dan zeg je dat je het niet. Je moet je voorstellen wat je allemaal moet weten. Hè? Ik kan dat zo, hè? Als je daar een koelkast neerzet met bier, dan kan ik je zo een biertje brengen. Niks kan ik je brengen. Als zo'n ding komt, je moet dus al, dit moet hij al vinden. Dat is dan niet zo waanzinnig moeilijk. Maar hij moet er wel precies voor staan, want er komt zo'n arm naar voren en dan moet hij zijn hand verpakken als er een hoofd wat is. Dan moet hij trekken. Die hand zijn hele mooie handjes. Alleen er zit geen kracht in. Dus, en dan moet hij dan vervolgens de kast open doen. Dan zie je die plankjes met de biertjes. En dan moet hij wel zo'n flesje pakken. Moet hij weer stevig genoeg kracht hebben in zijn hand. Dat ze vasthouden en een vol biertje bij het best van pas. Dus de flesje heeft ja. Ja. Nee, ik zou zeggen, ga je staan. Ik wil alleen maar duidelijk maken dat er dus waanzinnig veel moet. Om dat te kunnen doen. Dus ik heb een beetje zo van, nou, als je nou zo'n robot thuis wil hebben, wat moet hij dan allemaal kunnen? Dan moet hij spraakherkenning doen, dan moet spraakgeneratie doen, dialogen, beeldherkenning, gezichtsherkenning, beweging. Dat jammer kunnen. En dan kom ik een beetje tot de conclusie dat wij, en bedoel meer leveranciers, bouwers, fabrikanten, dat eigenlijk niet kunnen. En dan is het probleem, want die fabrikanten moeten producten verkopen om financiering te vinden om de volgende stap in ontwikkeling te doen. Dus wat er nu gebeurt is, als iemand een demo geeft, een klein YouTube filmpje maakt, ik weet niet wat u dan wel niet weet, maar er circuleert op YouTube een fantastisch filmpje van een Boston Dynamics robot, die dus op de tafel klimt, kan ik niet eens, en dan gaat hij op de tafel staan en dan springt hij achterwaarts zal door eraf en dan komt hij gewoon op zijn voeten terecht. Dus, maar mensen denken nu dat hij dat ook kan. Want dat kan een robot toch? Dat kan ik leren, want zo werkt het niet. Dus, daar ben ik van. Nu ben ik van mijn verhaal. Moet ik nou verder. die fabrikanten, die hebben allemaal hele mooie filmpjes, hele mooie dingen. Want die moeten het geld zien te vinden om de volgende stap te maken, zodat het misschien wel kan zijn. Spraakherkenning. Je hebt het al gemerkt, hè?
het is wel aardig, vooral als je man bent, dat gaat nog wel redelijk. Je vrouw bent wel moeder. Mijn kind is helemaal harmonieus. En mijn theorie is, hey, al die spraakkenners worden gemaakt door mannen, die allemaal hun eigen stem als model gebruiken. Nu moet ik ook eerlijk zijn. Als je nou de spraakkenner van Alexis of Google of Nuland, die zijn echt beter. Ik denk nog niet zo goed over die kinderen, maar die zijn echt beter. Dus ze doen heel veel goede voordelen. Maar ik vond het wel grappig, ik was bij die meneer die voor. En die vertelde dan even tot de speelstuk van ja. Het probleem wordt vandaag de dag, is dat er de privacy regelgeving aangescherpt. Dus ik kan hem leren, dat hij naar Google moet en dat hij daar het geluid moet heen sturen en dat hij dan terugkrijgt wat de woordjes zijn. Dan moet ik eigenlijk, als ik dat doe, moet ik eigenlijk elke gebruiker vragen, vind je dat goed? Want eigenlijk moet je elke gebruiker een consentvorm ondertekenen. Dat hij het goed vindt dat zijn spraak wordt opgestuurd naar Google, of naar meneer Nuance, of welke spraakkenner ook gebruikt. Die slaan we op. En alweer dat experiment wat wij doen met de diabeteskinderen, dan doen we dus experimenten met dat ding. Eigenlijk hebben Google dat niet, maar dan moet je toch al hele lijsten, die ouders, moeten hele lijsten van toestemming geven wat ze allemaal wel of niet mogen. Wat wij ermee mogen. Mogen wij die foto die we van een kind maken, mogen wij op internet zetten of niet? Weet je, dat soort, het zijn wel details, maar dat is wel wat waar je mee te doen hebt. En dus, als je dus sprake kent van de dingen die nu al zult blijven, dan kom je zo wijs met voorwaarden waar je niet van moet. Dan moet je die ouders toch lezen zetten. Dus het lijkt een heel marginaal probleem, maar dat kan dus uit handen. Ik doe zelf, dat is prachtig. Ik bedoel, je kan echt, je gaat niet 100% goed, maar best aardig. Spraakgeneratie, je hebt het gehoord, je hebt horen praten. Ik denk niet dat we in de huidige stand van de techniek een gewone robot, hè, als je die hoort, of je hoort mij of je buurman, dat u moet draaien wie dan de mens is of wie dan de robot is. Door het dan is het behoorlijk vlak, kleintonen gaan mensen van fout en dat soort zaken. Bovendien, je hebt ook nog onze Nederlandse taal best wel veel Engels van woorden. En ja, als je dat op zijn Nederlands uitspreekt, dat hoor je toch wat verschil. Er zijn er wel spraken waar we daar rekening mee houden. Dus er is veel mogelijk, maar nog steeds. Nederland best een Nederlands normaal spreekt. En die zijn toch, Nederlands is toch niet de meest populaire taal in de wereld. Toch het meest populaire onderzoek aan gebeurt om dat goed te krijgen. Maar het gaat wel aan, vind ik zelf ook hoor. Het is een beetje misschien. Maar dan heb ik dus, die robot heeft dus jou, je hebt iets tegen de robot gezegd. En dan wil je eigenlijk dat de robot iets gaat doen. En dan stuur je iets terugzeggen of zo. Dus je krijgt een dialoog. En wat dat betreft was het wel goed dat het fout ging. Om te beginnen, die robotten kunnen niet tegelijkertijd luisteren en praten. Dat kunnen ze niet. Wij denken dat we het wel kunnen, en soms kunnen we dat ook, maar niet altijd. Maar zij kunnen het in ieder geval niet. Dus als er een dialoog moet plaatsvinden, hij vraagt, ik heb zo'n demootje, waarbij hij dan zegt van, hey, ik ben hier, en ik ben huppeldepup, en ik kan een knuffel geven, en ik kan een box doen, en ik kan dansen. En dan staan de mensen dus voor de ding. En dan zegt hij van, ik kan knuffel geven, ik kan weer, doe een knuffel! En ja, dan luister je, dat was nog wat vertellen. Dat gebeurt zeker. Nee, maar robots zou moeten kunnen luisteren en kunnen reageren. Nee, dat kan niet, want hij kan niet, hij hoort zichzelf praten dan, en gaat zichzelf meetellen in de input. Hij kan niet, alles kan. Ja, precies. Je kunt het nog niet van de plank kopen. dus in mijn demo zegt hij dan, ik luister alleen maar als mijn ogen blauw zijn. Nou, is het geregeld, hè? Dus dan zegt hij, wat wil je dat ik doe? Een knuffel, een
twee, een box of een dans. En dan? En ze beginnen al te roepen. En dan, als je klaar is voor praten, zet je ze luistermoot aan, dus wordt je ogen blauw. Maar dat hebben de mensen dan gezegd. En dan moeten de mensen nog een keer zeggen. En het meest verhandelde dan, is dat de mensen denken dat het meteen weer is goed. Het is echt. Wij zijn met z'n allen zo, wij passen ons zo makkelijk aan aan de techniek. Kijk naar die stomme computer, we moeten allemaal eens weer kijken. Waarom is dat? Die interface is echt handig. Vraag me wel eens af. Dus, maar wij hebben, op een of andere manier vinden wij het helemaal prachtig. Wij geloven meteen dat dit goed gaat. Nee, Spaak en Tante Hak met Tom Thomas, die gaat altijd goed, dat gaat altijd goed. Je hebt net wel drie keer gezegd. Oh ja, weet je wel, het geeft niet, en ik ben blij toe, maar het zijn wel de details die het dan fout doen. Als je dan, als het ding dus echt serieus iets moet doen, iets echt serieus, dan moet je het wel doen. En dan wil je niet dat je drie keer moet zeggen. Vind ik. Dat is waarmee ik op moet beginnen. Disclaimer even. Alles wat ik zeg is zoals ik in de wereld sta, zoals ik de wereld bekijk en wat ik weet. Ik wil niet zeggen dat ik alles weet. Ik wil het gelijk en alles aan. Mensen, wij hadden met hier alweer met het experiment van de kinderen gedurende. De ging met die robots, en wij met z'n allen. Dus ik kon niet, met z'n allen dacht, ja, dat ding mag niet omvallen, want die daders van die kinderen verschrikkelijk. Natuurlijk valt het probleem. Die kinderen wat schutteren. Oh, wat zielig. Zal ik je even helpen opstaan? Dus wij mensen vinden het gewoon, ja, ze hebben een soort adaptatie aan wat er gebeuren moet. Heb ik het lol gehad? Heb ik de dingen laten zien? Laat ze het. Ook moet opschieten. Weet je wat? Ik kom al heel lang op dit soort evenementen en vergelijkbare. En een van de kerndingen daarvan vind ik dat je ziet hoe andere mensen programmeren. Meestal met jouw eigen tools. En ik weet niet hoe jullie gaat, maar ik leer er altijd wat van. Want er is altijd iemand die in plaats van mijn Control X een bug heeft. Wat ook handig is. En dus ik vind het wel vervelend. Dus ik vind dat je, als je hier iets moet doen, dat je dus ook moet programmeren. Dus dat ga ik proberen. Even kijken. Oh ja. Het mooie van deze dingen is dat je ze dus kunt programmeren in Python, C++, Java, JavaScript of ROS. Python, ik neem aan dat iedereen bekend, C++ vast ook wel. C++ doe je alleen maar als je iets heel rekenintensief doet. Dus als jij per se jouw eigen berekening wil uitvoeren, dan ga je dat in C++ doen. Maar goed, dan moet je dus op jouw PC dit maken, dan moet je dat cross-compiler en erop zetten en ellende. Wat normaal, wat je standaard levert, is gewoon OpenCV. Dus je kunt gewoon via OpenCV, vanuit Python, OpenCV-functies uitroepen om beeldbewerking te doen, of wat dan ook, om alle andere dingen die er zijn. Dus dat doe je met Python. C++, Java, eigenlijk een beetje een soort system. JavaScript, ik bedoel niet zo voor Java hoor, ik bedoel meer voor hem, hè? Nee, ik vond het wel. JavaScript, je kunt dus ook gewoon vanaf een webbrowser kun je gewoon tegenaan aan. Dan gaat hij ook doen wat je zegt dat je doet. ROS, ik weet niet of mensen zijn die snappen, ROS staat voor Robot Operating System. Dat is een waanzinnig groot open source framework, waarin alle dingen die je zou willen doen met robots in principe er zijn. Open source, dus je kunt het gebruiken. Je moet wel een tweede PC naast hebben, want je kunt niet op hemzelf roggeren. Dus je moet een tweede PC erbij hebben, moet je alle verbindingen hebben. Ik heb een hekel aan verbindingen, want ik ga altijd fout. Dus, maar goed, maar op zich geeft dat heel veel mogelijkheden, want ROS is echt waanzinnig groot. Ik bedoel, uw navigatiesoftware, die zit gewoon een slijmmetatang, dan kan je gewoon navigeren rondom objecten, bla bla. Dat gaat wel. Dus ROS is heel groot. Maar ja, nadeel, tweede computer. En om die code te maken, doe je, zeker als je begint, doe je dat in Choreograph. Zo heet de tool van meneer Aldebaar. Dit is Choreograph. Als je het niet erg vindt, ga ik erbij zitten. En dan kan ik klikken hier en daar. Dat er niet staat. Nee, dat kan ik niet, want dan past mijn bril niet meer.
sorry. Dit is Choreograph. Deze heeft nou verbinding met de pepper. Je ziet dat hij daar beweegt. Je kan hem zo inzoomen. En dan, daar heb je zo'n ding mee. Als je begint met Choreograph, dat is een soortje visueel programmeren. Dus wat je bijvoorbeeld hebt, is je hebt speechboxes. En dan kan je zo zeggen, weet je wat, ik geloof dat ik deze moet hebben. Moet je het aan, zo, dit is starten en dit is dan stoppen. En als je dan hierin klikt, oh nee, dit is de verkeerde dus. Zo, dan moet ik het opnieuw doen, geloof ik. Oh nee. Ja. Wacht, deze mooie kan ik mooi laten zien. Je kan de dingen zo, programmering heb je en je hebt dan data editing. En dan kan je hier text edit doen. En dan kan je zeggen, oké, hallo SDN. Oh, bijna. Type is niet mijn sterkste kant, dus daar waarschuw ik je vast. En de muis wil helemaal niet. Zo, dus wat kan ik dan eigenlijk? Nee, niet veel, hè. Zo. Zo. Moet ik even zeggen dat het project language independent is. En dan begint hij daar ook te mopperen. Dan zegt hij ja, dan zeg ik ding. Dus nu, hallo SDN. Dus nu stuur ik van hier alles aan wat hij zegt. En ik kan er alles typen wat ik wil. Hè? Ik bedoel, dat is als ik kan typen tenminste. Even kijken, pak ik even mijn schemaatje. Anders dan ben ik hier om 8 uur nog. En dat lijkt me even leuk, maar ik denk niet dat dat de bedoeling is. Hij zei dus hallo SDN, dat kon je heel goed horen. Maar ja, dat is wel een beetje kaal te zijn, zal ik zeggen. En ik was eerst niet zo enthousiast over deze omgeving. Maar nu, ik heb een omgeving gezien van een andere robot. En nu ben ik hier wel enthousiast over, want die was waanzinnig slecht. Dus ze hebben ook, dat heet dan Animated Speech. En dat kan je zo doen. En dan kan je hier typen, hallo SDN. En dan kan je zeggen van, weet je wat, je maakt daar deze beweging bij. En dan doet hij een beweging en dan doet hij deze. Hallo SDN. Dus je ziet, ik hoef maar hier een beetje te klikken en ik kan dan dit soort fantastische dingen laten doen. Nou kan ik hem ook, als ik naar movement kijk, en hier zo, kan ik zeggen, nou weet je wat, je doet dat... Je doet die beweging en vervolgens wijs je naar 1 meter. Zo, en dan doe je je linkerarm. En dan doe je, hoppakee. Zo. En dan, hallo, SDN. Zo doet hij die beweging. En vervolgens wijst hij daar. Zie ik? Nou, je gaat zo staan wijzen. Nou, er zijn niet veel mensen die zo wijzen. Je doet zo wijzen. Dus, ik gooi deze box even weg, gewoon, die hebben we nou wel gezien. En ik doe ook een look at. En ik zeg, je moet wel naar hetzelfde punt kijken als dat je wijst. Zo, oké. Nou, dat wil je natuurlijk tegelijkertijd, dus dan doe je gewoon zo tegelijkertijd. Hartstikke. En dan kijkt hij. Ziet? Nou, als je dan vervolgens deze daar doet... Dan zeggen ze, moet je daar kijken. Moet je daar kijken? Ja, kijk, dan zie je wat er fout gaat. Ik had deze weg moeten halen. Want anders stopt hij en dan is hij niet klaar. Dus dan doe ik nog een keer. Moet je daar kijken? Ja, dus, je ziet, je kan met een beetje klikken, een beetje slepen en draaien, huppakee, kan je iemand heel echt enthousiast maken. Maar... Ja, wij zijn toch een beetje, we proberen toch een beetje professionele programmeurs te zijn. Dus wat je wil, je moet Git gebruiken, toch? Want anders dan, ja, zeker als je, ja, ik ben in mijn uppie, dus nou, niet helemaal eerlijk, maar als je in je uppie zijn is makkelijk. Maar als je in een team zit en je bent met z'n allen bezig om iets te bouwen, dan is Git dan toch wel een tool wat je eigenlijk wel moet gebruiken. Dan ben ik serieus. Maar de manier waarop meneer Aldebaran heeft besloten
om dit op te slaan is dermate chaotisch dat meneer Git, als ik alleen maar dit al doe, dan zegt meneer Git, hey, merge conflict! En dan mag je het uitgelopen zoeken, daar word je helemaal gek van. Dus het is niet echt handig, vind ik tenminste. Het is leuk om even iets in elkaar te klussen, maar als je iets serieus wil doen, dan kan dat niet. Dus wat je dan doet is van, weet je wat, ik maak een box die heet Python. Dan doe ik hier zo'n test. Heel creatief ben ik. En dit doe ik gewoon weer aansluiten zo. En dan krijg je standaard een soort... Ik neem aan dat... Ja, ik denk altijd dat de meeste mensen Python wel gezien hebben. Dus ik hoop dat dat nog steeds waar is. Maar Python is gewoon een andere programmeertaal. Net als C#. Lijkt er heel erg veel op. Alleen... Wat voor grappig, vanmorgen was er iemand die ging uitleggen dat YAML, dat indentatie heel erg belangrijk was. Nou, dat is bij Python ook heel erg belangrijk. Dus dat zijn ze. Dus dan moet je hebt een tracker nodig. En die maak je zo. En dan zeg je tracker. Doe eerst look. Look at. Komt goed gekiept, ja. Ik wil dat je kijkt naar 1 meter. 1 meter links, 1 meter voor, 1 meter links. En een halve meter omlaag. Dat punt ga je naar kijken. Kom maar. Je moet wat parameters erbij geven. Dit is volgens mij de tijd, de snelheid. En dit is, ben ik even vergeten. Maakt even niet uit. Dus als ik nu, als ik dan hier even doe, zelf, punt, onstopt. Dan stopt hij ook. Dus als ik nu run doe, dan gaat hij kijken. Ziet? Hij blijft ook staan, want ik heb niet gezegd dat hij iets anders moet doen. Maar dezelfde tracker functie kan ik ook gebruiken om hem te laten wijzen. Dus point, het heet het volgens mij. Ja. 2 keer, mooi, dankjewel. En dan de linkerarm. Je kan ook allebei de armen, maar dan. Even kijken, die heeft gewoon ook andere. Die een 0,5 moet die zijn. Oh. Zo. Dus nu, als ik dit nu run, dan kijkt hij en dan wijst hij. Zit. Intussen gaat hij weer terug, want soms is het handig, hè? Soms is het handig. Er zit dus een, zoals je ziet, zit er dus een geheel autonoom systeem op van kijk, als ik zo doe, en ik heb nu nog uit vast, kom. Nou, hij zou normaal nu naar mij gekeken. Hij negeert mij soms. Maar je ziet, hij beweegt, hij kijkt rond, dus hij leeft. Dat is trouwens wel een heel belangrijk ding. Hij beweegt dus ook. Dit heb ik trouwens zelf gemaakt, maar dat is een ander verhaal. Maar als je het ding niet laat bewegen... Dan is het gelijk voor de mensen anders. Dan is het gelijk een dood ding. En als je zo een beetje in eerste te wapperen, soms onhandig, dan is het ineens van, hé, het is echt iets. Nou, dus wat er nu gebeurt is met de dingetjes die ik stuur, die rommelen een beetje met die beweging. Dus als ik nu zeg van, kijk hier, gaat hij weer verder kijken, want daar was hij net mee bezig. Ja? Dus dat moet je dan uitzetten en zo, maar dat zijn allemaal details. Ik wil alleen laten zien dat niet alles perfect is. Wat er nu gebeurt is, hij doet look en vervolgens point. Ja? Je wilt natuurlijk eigenlijk gewoon dat het tegelijkertijd gebeurt. Net zoals die andere. Dan typ je hier gewoon post. En dan run je dit. En dan doet hij tegelijkertijd. Ja? En dan wie zeggen, ja, hij zei ook nog wat. Nou, dan zei hij nog wat. Zeg je TTS, dus text-to-speech. Hè? Proxy. Text. Speech. Okay. Zo, en dan zeg je tts.c. En dan zeg je hier zo. Hallo. Zo. Heb ik dat goed gedaan? Ik geloof het wel. Hallo allemaal. Dus, nou, daar heb je. Nu heb je je Python. Nu heb je het allemaal wat beter gestructureerd. Volgens mij hoef ik jullie allemaal niet te vertellen dat als ik dit stukje code pak
En ik stop dat in een PS, in een PI-file. En ik roep hem dan aan dat dat gaat werken. Dat, ik neem aan dat jullie dat wel geloven van mij. Dus als jij serieus iets wil maken in een serieus team, met veel mensen, dan is het serieus interessant om naar Python, dus gewoon basic Python te gaan en niet in Choreograph te blijven hangen. Maar Choreograph is wel een leuk ding hoor, want je kan er waanzinnig veel mee. Dus, je hebt al gezien dat ik hier kan zien wat die is. Er zit ook nog een optie waarbij je dus gewoon het beeld krijgt. Zie dat? Ik laat het klein, want het heeft een lage resolutie. Dus hier kan je dus zien wat hij ziet. Je kunt ook, hij kijkt nu met de voorhoofdcamera, je kan ook met zijn mond kijken. Maar dan zie je de grond natuurlijk voornamelijk. Dat is vooral handig als je gaat rondrijden. Dat sla ik over. Maar nou die bewegingen. Er zitten een heleboel bewegingen bij. Die kun je allemaal doen. Die kun je allemaal gebruiken. Maar soms wil je toch net een beetje anders. Zo zijn wij mensen, moet ik zeggen. En zeker onderzoekers. En zeker ook gewoon programmeurs. Dus je hebt een timeline. Nou, dat noem ik ook een heel creatief test. En die moet ik ook even aan. Gewoon even zo verbinden. Anders dan gebeurt er niet. En dit is dus de timeline. En wat je nu kan doen is, je kunt hierboven zijn frames. Dus die kun je zeggen, oké, add a frame kan je volgens mij zeggen. Waar moet ik het ook weer doen? Nou, doe gewoon F8. Dan heeft hij al zijn motoren heeft hij dan opgeslagen. En dan doe ik hier ook nog even F8. Zo heb ik een begin- en eindpunt. En als ik nou, maar wat nou mooi is, je kan ook zo kijken. En dan kan ik ook zo kijken. En nu kan ik dus zien. Kijk, dit is wat ik zo vervelend vind aan Choreograph. Die streepjes die updaten. Maar dus nu heb je hier voor elk joint, dus voor elk gewricht, kun je hier zien welke waarde die krijgt. Dus je ziet nu dat Er zaten een paar seconden tussen de eerste meetpunt en het tweede meetpunt. En dan zie je dus dat die anders is. Wat ik nu kan doen is, ik doe even die beweging uitzetten. Dan gaat hij even triest doen, let op. Goed, dus ik... dan gaat hij weer staan. Leuke dingen, hè? Kijkt hij even naar de omgeving of het allemaal wel veilig is. En dan doe ik even deze eruit. Dan doe ik even deze. Zo. Kijk, nu, als je nou maar alle in het joh, dat is deze. Nee, het joh is deze. Het pitch is deze. Kijk, dus nu heb ik hier het joh en staan. En als ik dus deze kopieer hier naartoe. Ergens, zo. En ik doe die omhoog en omlaag. Kijk, als ik nu run doe. Hier dan, tenminste. Ziet, dan gaat hij zo. Joep, joep. Zie je? Of niet? Was het duidelijk? Ja, sorry. Ik had verwacht. Yay! Nee, hoor, is niet waar hoor. Ik kan natuurlijk ook pitch toevoegen. Nou, je ziet dat je soms kan. Hij kan makkelijk omhoog kijken. Zo. Zo. En dus als je het nu doet, dan zal je zien dat hij zo ziet. Hey. Heel goed, heel goed. 10 punten in de bonusvraag. Nou, dit kan je dus voor alle joints doen. Je wordt er helemaal krankzinnig van als je het zo doet natuurlijk, want het kost waanzinnig veel tijd. Dus er zijn wat mogelijkheden waarbij je kunt zeggen van, neem op. En dan doe je zijn hand omhoog zo en dan heb je dat opgenomen. Dan ben je waanzinnig veel tijd kwijt om hem te tunen en zo, maar dat werkt dus zo. Om toch een klein beetje jullie J-effect te krijgen. Als ik nou bijvoorbeeld, je hebt net heb je gezien hè? Dan moet ik even daarheen en daarheen. Dat is
Nu heeft hij dus hapje geladen. Kijk maar, tenminste, als je nou even bezig. Je kan het. Maar goed. Je ziet al, ik heb een beetje een soort mix tussen allerlei dingen. Hij doet eerst het autonomous move, dus dat gedoe van doet hij uitzetten. En dan gaat hij dansen en dan gaat hij nog terug naar stand-up en nog wat gedoe. En dit is de dans, dan moet hij eerst nog vooral gaan staan, dan moet hij pauze hebben en dat nog zo verhaal meer. En uiteindelijk komt hij hier met de dans. En dit is de dans. Dus dit is voor elke joint wat er gebeuren moet op een bepaald tijdstip. Ik kan je vertellen, het maken van een dansje kost je een week. 30 seconden, hè? Een dansje van 30 seconden kost je een week. En daarna ben je nog, en dat is een week fulltime, 's morgens vroeg, 's avonds laat, dat je gek wordt van de muziek. Zet je gewoon uit. Nee, je moet wel synchroon. Nee, je moet synchroon. Heel goed. Want wij mensen, als je met robots werkt, het enige wat je krijgt is ontzettend respect voor je eigen kop. Want gewoon hoe gevoelig wij zijn in het detecteren van verschilletjes. Hij doet het nou te vroeg. Deze jongen, hij kan natuurlijk niet even mee. Deze jongen die heeft zo'n dansje doet hij zo, hè? Denk je, ja, gewoon simpel toch? Ja, ik ben er 3 dagen bezig geweest, hè? Want als je zo doet, iets met zijn benen is altijd vervelend, want ik krijg een evenwichtsprobleem. En hij heeft geen eigen autonome, wat wel kan. Hij heeft geen eigen autonome. evenwichtsoriëntatie, zou ik zeggen. Dus dat betekent dat je heel erg moet oppassen van. Hoe hard ga ik omhoog? Hoe hard ga ik naar beneden? En nu misschien zo. Ik ben er 3 dagen aan bezig geweest. Hè? En dan zeg je net die week van het dansje en die 3 dagen op je voet. En vervolgens ben je in de weken daarna heel regelmatig nog met. Ja, dit moet ietsje vroeg. Nee, dit moet ietsje laat. Want wij mensen zijn daar veel te goed in. Wij zien gewoon dat het niet klopt. Die Zora, waar ik veel over vertelde, die kan ook dansen. Dat is ook dansen. Wat ze gedaan hebben. En gewoon zo, dat het zo staat. Of het liedje nou hard is, of snel is, of langzaam, het doet gewoon zo. Ja, en mensen gaan daar commentaar op leveren en zeggen, dat klopt niet. Ja, mensen hebben gelijk ook natuurlijk. Maar wij weten al, wij mensen, ons hoofd is zo waanzinnig goed. Ik bedoel, oh nee. ja, even kijken hoor. Maar wacht even. Deze kan dicht. In die, naast de simpele dingen als kijken naar en zo, heb je ook heel veel logica boxjes en rekendingetjes en tijddingen. Maar wat er nog leuker wordt is, welke nou eens overgeslagen? Kijk, je hebt een posture, dan kan je ook zeggen dat je rechtop moet staan of niet. Navigatie, dan kan je zeggen van loop zoveel meter vooruit of loop naar, dat soort zaken meer. Je kunt human understanding kan die doen. Ik vond het wel mooi, die meneer hiervoor, ik heb al een paar keer gerefereerd aan die meneer hiervoor. Die had ook van dat soort dingen. Je kan ook multimedia, dus je kan ook iets met geluid doen. En je kan de tablet, dat is eigenlijk gewoon een Android tablet, behalve dat het een hele oude is en een eigen image, maar dat is even een detail. Maar daar kan je dus gewoon websites op zien, of je kan er plaatjes of filmpjes op afspelen, dat soort dingen. Toen ik het ding voor de allereerste keer zag, dacht ik, ja, tablet is gesloten trap. Dat vind ik zo lelijk, en ik vind het nog steeds lelijk. Maar ik ben toch een beetje teruggekomen, want wat er gebeurt is, dat ding zegt iets tegen jou. En jij moet iets terugzetten. En jij hebt het niet gehoord. Hij zegt van, ik heb je niet gehoord. Zeg je dank je. Ja, dan ga ik maar steeds meer wat je zegt. Maar je kan irritant natuurlijk. Dus wat dan? Dan is die tablet handig. Want dan kan je op dat moment kun je op de tablet laten zien wat je gevraagd hebt, of wat je weten wil. En je kan die persoon op je tablet aangeven. Oh, dit wil ik. Dus als een soort plan B. Maar wat gebeurt er? Dat is een heleboel van die ontwikkelaars. Die zien een tablet. Die denken, ik ga tablet. Dus dat betekent dat er op dit ding wordt communicatiemedium. Maar dat wil je niet. Dit ding kost €19.000. Een tablet kost €250 of zo. En dan koop je een paal en waarom zou je een arm willen doen? Dus
je moet als je ooit besluit om dit moment te gaan doen, zoveel mogelijk daar op zien. Je moet alleen de dingen die je niet kunt doen. Als je moet uitleggen dat op pad 12, schat 27, de tomatensoep staat, dan is het toch wel iets veranderd als je die plaatje kunt zien. Maar als je dat moet, want zeg ik uit ook natuurlijk, maar mensen zijn niet zo goed in het houden. Lopen achter me aan, ja. Ik heb geprobeerd, ik ga lopen en dan komt hij achter me aan lopen. Want hij kan mij herkennen, hij kan mijn gezicht zien. En dan jullie gezicht ook. Ja, nu als je het schap toe moet. Ja, maar dat kan. Ja, gaat hij ervoor. Okay. Ja. Ik vond dat hij achter mij aan moest lopen. Oké. Okay. En dan, want ik denk, ja, hij kan mij vinden, hij kan mensen zien. Dat staat eruit, maar hij kan dus mensen zien. Maar ziet hij mensen aan? Hij ziet die mensen aan hun gezicht. Dus als je zo staat, dan ziet hij mij. Dan zeg ik, nou, kom, loop hem mee. Ga ik zo. Dan moet je mijn gezicht gaan. Ja, nee, maar ik bedoel, ik wou alleen maar. Dus, alles kan, alles kan. Maar soms heb je iets wat meer moeite voor nodig om echt van de taal te krijgen. Dit vind ik nou Robert Rodding. Ik vind dat Robert Rodding. Nee, ik vind Robert fantastisch. Maar ik wil alleen jullie van doordringen dat je kunt er waanzinnig veel mee. Maar ze gaan niet volgende week jouw werk overnemen. Ah, jammer. Het is wel een beetje speel, echt. Nou ja, beelderkenning is leuk, maar beelderkenning. Ik vrees dat ik een heel ander verhaal heb gehouden als ik het opgeschreven had. Maar ik hoop dat jullie wel de boodschap hadden gekregen en een beetje genoten. Dankjewel voor het luisteren.